dat ik er af en toe in slaag om een goed idee bij de juiste mensen te brengen. Wel, eigenlijk Hector Priem, de oprichter van de voetbalafdeling van Agent, waar eigenlijk niet zo heel veel van geweten is, maar die man was een duizendpoot, we komen die overal tegen en eigenlijk willen we op zoek naar zijn levensverhaal. De film Daans. Daans was uiteraard priester Daans uit Aalst, mijn geboortestad. En via Daans leerde ik kennen wat sociaal onrecht is in een stad. Sociaal onrecht ook nog een keer verbonden aan Vlaamse ontvoogding, thema's die mij als student wel bezighielden. Een poster boven mijn bed. Er hingen niet zoveel posters boven mijn bed, Stefan. Geen rocksterren, eigenlijk ook geen voetballers. In mijn kamer had ik vlaggen hangen, dat weet ik wel nog, van over heel de wereld. Ik vond dat fantastisch. Soms moet je geduld hebben.